Hallo lieve mensen, dit is Lumeria met het wereldse gebeurtenissen filmpje deel 9 volgens mij. Nou, het is veel gebeurd. Ja, vorige week heb ik het even over Pinksteren gehad en niet over de toestand in de wereld. Maar het is wel een toestand in de wereld. En nou denken jullie allemaal, ze gaat het over die beste man Floyd hebben. Ja, dat verwachten jullie. Toch? Nou, ik wil het eigenlijk even met jullie hebben over de absurdheid van de Nederlandse gezondheidszorg. Over baby Jamie, die 1,9 miljoen voor een medicijn heeft opgehaald. Hartstikke goed, kind gaat gewoon dood. Want geen arts in Nederland, België of Luxemburg die hem dat wil geven. Omdat het volgens de bureaucratie na 6 maanden... niet mag als een kind 6 maanden is geweest met SMA, dan wordt er medicijn niet toegediend. Terwijl er in andere landen wel positieve gevolgen zijn. En wat dan nog? Die ouders die hebben daar toch gewoon zelf het geld op gehaald. 1,9 miljoen euro. Hartstikke goed gedaan, Nederland. Dat zijn van die dingen, dan denk ik, fijn dat wij als Nederlanders zo'n klein kind een kans willen geven. En de dokters, die hebben toch de eed van die hebben die eed afgelegd. Schandalig. En dit is de gezondheidszorg. En dit heeft betrekking op Nederland. Nederland. Ja, oké, dat Jim Bak niet alles wist. Hij heeft alleen maar de bekendheid. En daardoor heeft hij ervoor gezorgd dat het in de bekendheid kwam. Daar was hij voor ingehuurd. Hartstikke goed. En dan zit Memphis Depay in zijn mooie Dior-ding. Alsof hij een groot agent was. Zit daarnaast bij Bo. En dan denk ik, hoeveel miljoen? Dan ga je die leiger maar verkopen. En dan zorg je dat dat kind in Amerika komt. En daarin die prik krijgt van 1,9 miljoen die hij zelf heeft kunnen betalen. Memphis Depay, je moet je doodschamen dat je daarna zit en dan je bek niet opentrekt en zegt van, hey jongens, dat vliegtuig naar Amerika wordt geregeld. Ik betaal alles. Ik verkoop mijn lijfje wel. Ik ga 3 keer niet naar Dubai toe en dan hou ik nog een paar miljoen euro over. Maar daar zit hij met zijn mooie Dior jasje en zijn diamanten oorbellen. En houdt zijn bek. Ja, dan. Ik waarschuw jullie altijd, jullie moeten respect hebben. Maar dan denk ik, hoek. Ik kan me voorstellen, Jim Bakker, die is acteur, die heeft gewoon zijn salaris, zijn gezin. Die kan het niet betalen. Maar er zat een multimiljonair daar aan tafel. Die voetballers, die mogen ook wel iets voor zo'n kind doen. Zit aan tafel. En Bo zei het nog, hè? Of regel jij even een vliegtuig? Werd niet op gereageerd. En dan denk ik, Memphis Depay, als jij wat wil doen, ga dan niet zo provoceren met zo'n groot Dior-ding daar zitten en je dikke diamanten opbellen, maar ga er dan voor zorgen dat het kind beter wordt. En ook al gaat het kind nog dood, dan heb je tenminste iets gedaan voor je geld. Zo, dat wou ik even zeggen. Maar goed, dat wordt ook oversneeuwd door de demonstraties, door wat er met George Floyd is gebeurd. De rellen die daardoor zijn ontstaan, maar die relschappen zijn gewoon ingehuurd om het land in rep en roer te krijgen met de hele wereld. En dit is weer zo'n dingetje, jongens. Waar was ook alweer de oorlog? Waar zijn de hongersnoden? Waar wordt er gereageerd op India en hoe schrijnend de situatie in India is met de plagen die daar zijn, de ziektes die daar zijn, dat hele land dat gaat naar de verdoemenis en niemand doet wat. De vluchtelingen zijn er nog steeds. We hebben hier in Burgum zeer grote protesten gehad. Uitgezette asielzoekers die het niet eens waren met hun huisvesting. Gloedje nieuw, hè? Gloedje nieuw. En dan zijn het asielzoekers die uitgezet worden. Die hier de hele procedure hebben gehad en die terug naar hun land moeten. En die het niet eens zijn met een gloednieuw huis.
Waar zijn we mee bezig? En dan kunnen we niet één kind redden die zelf het medicijn kan bekostigen. De dokters moeten zich doodschamen. Ze gaan wel de COVID-19-patiënten redden die eigenlijk niet gered kunnen worden. Want daar krijgen ze centjes voor. En dan zo'n kindje wat geld heeft ingezameld, wat zelf kan zeggen, ik tik het zelf wel even af. Ik kan er gewoon niet over uit. En dan die demonstraties met Femke Halsema. En dan denk ik, waar gaat dit in Nederland over? Waar blijven de echte problemen? Want die zijn er. De daklozen worden in de watten gelegd. Het moet allemaal een huis volgens de politiek. Maar hoe zit het met de gezondheidszorg voor de gehandicapten? Hoe zit het met ook de ouderen? De ouderen die thuis wonen, die gewoon geen fatsoenlijke thuiszorg krijgen. En hoeveel dat kost, hoeveel je zelf moet betalen. We hebben een kind met zorg. Dus hoeveel die mensen zelf nog moeten betalen. Het is Gods geklaagd. En dan wonen wij in een rijk Nederland. Ja, dus er is in de wereld heel veel aan de hand. En er wordt door protesten zoals discriminatie en racisme, wordt er echt heel veel verdoezeld. Want dan ligt de focus daarop. En dan wordt, eigenlijk moet je dan goed gaan kijken, waar ligt de focus niet op? Wat wordt er niet gezien? Waar die kleine berichtjes, daar moet je dan naar kijken. Dat die 1,5 meter al lang in de wet zit. Onze privacy, nou, dat privacy is nul. en dat wij denken van wel, want dat wordt gepredikt. Dat wordt zo heel mooi gezegd. Dus er is heel wat aan de hand in Nederland. En ik bedoel Jamie, de kleine jongen, die is er niet alleen. Er zijn meerdere van dit soort kinderen. Maar er zijn ook heel veel voetballers. Hè. Die mogen ook wel wat gaan doen voor die kinderen dan. Dat die kinderen in ieder geval een kans krijgen om een leven op te bouwen. Maar ja, weet je waar het om gaat? Ik snap dat ook wel. Hebben wij ook gaan met ons kind? Zulke mensen hebben geen, en nou komt het, Memphis Depay heeft een hele hoge economische waarde. Jamie heeft nul economische waarde. Oké, het is nog een kind. Maar ook mensen met een handicap hebben nul economische waarde. Daar moeten wij ze van de regering, moeten wij ze voeden door een uitkering en door allemaal zorg. Die kosten de samenleving alleen maar geld en hebben geen economische waarde. En wij hebben dit zelf meegemaakt, het wordt ook gewoon zo klinisch tegen je gezegd. Heeft geen economische waarde, we gaan niks meer voor u doen. Schandalig. Het zijn mensen van vlees en bloed, zoals jij en ik. Ik heb economische waarde, ik ben gewoon aan het werk. Mijn man heeft een 100% economische waarde, is gewoon aan het werk. Memphis Depay heeft 1000% economische waarde, want nou, die sponsort de hele wereld. Snappen jullie dat ik dat gewoon een beetje krom vind? En als je dan naast iemand op tafel zit, dan moet je, en hij vertelde uit wat voor gezin hij kwam. En dan denk ik, waar is dat verstand gebleven van jou in dat Dior dingetje? Hij zag eruit alsof hij zo'n arrestatieteam politieagent was. Alleen die hebben niet van die diamanten om bellen. En dan denk ik, jongens, jongens, jongens. Memphis, heb je nou niet door hoe ver jij afgegleden bent? En dat is met al die voetballers zo hoor. Er zijn goeie bij, ik bedoel, die kan ik ook aanwijzen. En die hebben ook genoeg geld. En die doen ook heel veel. Maar dit vond ik wel heel erg. En dan denk ik, er zijn genoeg. De artsen kunnen ook niet alles. Dat snap ik ook wel. Maar hier gaat het om. Kan in onze nieuwe maatschappij,
iemand de kans krijgen die nul economische waarde heeft. Nee, die past niet in onze maatschappij. Je moet rendabel zijn. Het is een economische maatschappij waarin als je een economische waarde hebt, je meetelt. Volgens mij was het de bedoeling van het menselijke ras dat wij het intellect zouden hebben dat wij, ongeacht kleur, afkomst, ras, wat dan ook, elkaar respecteren en accepteren voor wie wij zijn. En dan bedoel ik iedereen mee, niet alleen ik als blank persoon, iedereen. Want ik kom ook racisme tegen vanuit gekleurde hoek. En dat hebben jullie ook. Iedereen, of je nou wit bent, zwart bent, geel bent, heeft wel eens dat gevoel dat je gediscrimineerd wordt. Terwijl, zeker hier in Nederland, wij een hoog intelligentieniveau hebben, waardoor wij kunnen nadenken dat als wij bloed geven, het allemaal rood is. Of je dakloos bent, of de koning bent, of wit, of zwart, of geel, of misschien groen bent. Wij hebben allemaal rood bloed. We moeten poepen en we moeten plassen, anders functioneert ons lichaam niet. Dus wij zijn gelijk. Met ieder onze unieke eigenschappen en kenmerken. En dat is wat wij absoluut vergeten. En iedereen heeft een kans, of zou een kans moeten hebben op een fatsoenlijk leven. En de kloof tussen arm en rijk wordt steeds groter en groter. En ik doe dus een beroep op die hele rijken om niet, je hoeft, kijk, je hoeft die ouders van Jamie niet te zeggen, hier heb je een miljoen en dan moet je maar zorgen dat het kind beter wordt. Het gaat erom dat jij er iets voor doet en dat zou je kunnen betekenen dat het jouw geld kost. Dat zeiden de Vrogers gisteren ook, je mag alles vragen, lieve Vrogers, dat programma, je mag alles vragen behalve geld. Dat is de insteek. Hoe kan je iemand helpen zonder geld te geven? Hoe kan je met energie van jezelf en daden iets doen? Ik geef virtueel een zak honden voor. Oké, dat is dan geld. Want ik kan niet naar haar toe rijden. Er is een lieve mevrouw die zorgt voor hele zieke dieren. Die mevrouw die ken ik. En die geef ik, en ik weet dat als ik 15 of 25 euro overmaak, dan weet ik dat wordt voor de kliniek gebruikt of er wordt voor hondenvoer gebruikt. Daar hoef ik niet over in te zitten, dat is gewoon zo. En dat meldt ze me ook weer terug. Kijk, en nu was het inderdaad voor de kliniek, want ze had heel veel zieke dieren. En de kliniek geeft er ook korting, maar daar moet een balans in zitten. Dus, zoals Memphis Depay, die heeft de mogelijkheid om ervoor te zorgen dat dat kind naar een plek komt waar dat medicijn kan worden toegediend. Middelen beschikbaar stellen. Geen geld. Want een arm gezin is niet gebaat met een financiële injectie van bijvoorbeeld 2000 euro. Maar die is er wel bij gebaat dat ze gaan kijken, oké, jullie hebben 3 puberkinderen en 1 laptop. Tegenwoordig op scholen is het gewoon belangrijk dat kinderen een laptop hebben. Dat was vroeger ons boekenpakket en nu is het een laptop. Dat hoort er gewoon bij. Dat is de verandering van de tijd. Dus dan kan je ook zeggen, oké, ik heb hier 2 laptops. En dan moet dat gezin niet gaan zeggen, ja, maar er moet dit op zitten, dat op zitten. Dit, en het moet wel een touchscreen en het moet wel dubbelgevouwen worden en zo. Nee, voor 300 euro heb je een prima werkende laptop. Dus voor 600 euro koop ik 2 laptops, software erop, Microsoft, de Office programma erop, e-mail programma erop, een virusscan, kan ook gratis. Hop, erop, alsjeblieft. En dan geen geld geven, want je weet niet wat ze daar dan mee doen. Voor de kinderen. 2 laptops, dan hebben jullie alle 3, ja maar dan heeft die derde geen nieuwe laptop. Nee, maar die had nog een laptop en die werkte goed. Daar kunnen we misschien wel even Microsoft Office op zetten, maar die werkt goed. Wat goed werkt, hoeft niet vervangen te worden. Dus die maatschappij gaat echt vreselijk mis op dit moment.
Als je dan naar de Dam gaat. En ik ga niet vertellen of ik het eens ben met de burgemeester of niet. Ik woon niet in Amsterdam. Het is niet mijn pakje. Maar ik vind het wel jouw verantwoordelijkheid als jij, als demonstrant. En dat is ons grondrecht, gelukkig. Dat is een stukje democratie wat we nog hebben, maar dat pakken ze dus ook af. Daarom werd die demonstratie ook toegestaan, want dan kunnen ze met recht zeggen: kijk, dat kan niet. We breken het af. Handig, hè? Dus jij als individu hebt de verantwoordelijkheid om te zorgen: ik wil mijn grondrecht claimen door te gaan demonstreren. Prima. Alleen dan ben jij verantwoordelijk dat jij zegt: oh, het is hier druk en ik kan geen anderhalve meter afstand houden. Ik ga terug. Dat is de verantwoordelijkheid van de samenleving. Maar wat mijn man zei was nog ernstiger. Mijn man heeft soms hele mooie uitspraken. Hij zegt: zij infiltreren dus in groepen de regering, dat wisten we wel. Maar nu werd dat dus ook gezegd. Zij weten van tevoren hoeveel mensen er komen. Dat kan alleen als ze geïnfiltreerd zijn in de organisaties en in de bepaalde groepen op het internet. Trollenleger noemen ze dat. Maar dat doet de overheid dus gewoon. Want ze wisten exact hoeveel mensen er kwamen. Dus het is een strategie en daar moet je naar kijken. Waarom werd er niet ingegrepen? Wat is de strategie erachter? Waarom er niet werd ingegrepen? Dan kan je met recht zeggen: zie je wel, kan niet. Jullie kunnen geen demonstratie houden, want de mensen houden zich er niet aan. En had de politie wel zwaar ingegrepen, dan was daar ook weer een hele discussie voor geweest. Maar dit is echt in de hand werken van het demonstratieverbod. Regels en de wetten kunnen weer strenger worden gemaakt. En er wordt weer wat van de democratie afgeschraapt. Dat is ook in Amerika zo. Er zijn gewoon demonstranten, plunderaars ingehuurd om die plunderingen te gaan doen. De normale demonstrant is niet gaan plunderen. Die worden ingehuurd zodat het als een escalatie naar voren komt en dat op een gegeven moment ook eventueel het leger kan worden ingezet. Want daar vraagt het volk toch om. Er moet toch gerechtigheid komen en alles moet onderdrukt worden. Dus het leger moet ingezet worden. Het geeft open deuren naar meer macht. Maar wat gebeurt er achter al die demonstraties? Wat is de achter? Want als het dus van die demonstraties zijn, kan iedereen ook weer zomaar opgepakt worden, zonder vorm van gerechtigheid. Ja, misschien wordt het wel weer vrijgelaten of misschien wordt het vergeten. Maar hier zijn dubbele agenda's. Absoluut. Nou, ik hoop dat jullie hierover na willen denken. Want wat die demonstraties ook zijn, dat zijn subjectieve demonstraties. Het is dus belangrijk dat je een verschil gaat maken tussen objectief en subjectief. Vanuit je gevoel of wat zie ik? En hoe kom je hier dan doorheen? Ga observeren. Wat zie jij? En vooral, wat wordt er niet getoond? Er is weinig nieuws. Nou is het ook zomerseizoen. Maar die oorlogen, de hongersnoden, de economische crisis, alles gaat door. En India horen wij niks van. Bangladesh waren weer overstromingen, zijn er altijd, maar er zijn ook heel veel sprinkhanenplagen. Er is in India een humanitaire ramp en denk erom geen geld sturen, want dat helpt niet. Dus de media vertelt het heel mooi zoals ze willen dat wij het zien. Maar ga op onderzoek. Wat is er nog meer aan de hand? Dat is wat ik van jullie vraag. Ga op onderzoek. Zo, nou. En Memphis.
Je zal het vast niet zien, deze boerentrien uit Noordburgen. Maar schaam je. Zo, dat wou ik even zeggen. Nou, ik wens jullie een hele mooie dag. En tot de volgende keer.